FC Utrecht is voor mij onderdeel van mijn leven. En met supporters, spelers, alle betrokkenen bij de club strijden voor het maximaal haalbare. Voor mij is FC Utrecht de sfeer in de Galgenwaard, de sociale contacten, de gezelligheid en de liefde voor het potje. Galgenwaard, ambitieus en fanatieke supporters. Nou, dan denk ik aan Utrecht, dan denk ik aan mijn jeugd en dan denk ik aan voetbal en plezier. Het is wie we zijn. Ik vind het ook zo mooi in hoe we nu nieuwe spelers presenteren. Waar we bijvoorbeeld zeggen, Elia is FC Utrecht. Het is het hart, de emotie, het feesten, het verdriet hebben. Het is gewoon wie we zijn en het leven. En het is fantastisch om daar onderdeel van te mogen zijn. Utrecht is voor mij het verbinden van drie verenigingen. Het verbinden van supporters en spelers. En het verbinden van één belangrijk ding vanuit het hart. Het mooiste wat mij bijblijft bij FC Utrecht is als wij echt met z'n allen iets willen, dan krijgen we het ook voor elkaar. En dat geldt voor mij als trainer in combinatie met de spelers, maar zeker in combinatie met de supporters. Als we er met z'n allen achter staan, dan gaat het lukken. En dat is voor mij FC Utrecht. De ambitie van FC Utrecht spat er op dit moment vanaf. Maar daar is een heel traject aan vooraf gegaan. Aan de hand van technisch directeur Jordi Zuidam heeft FC Utrecht op sportief gebied in de laatste jaren flinke stappen gezet. De Utrechter voetbalde zelf tot 2005 in het rood en wit en keerde 11 jaar geleden terug in de Galgenwaard. En dat was eigenlijk voorbestemd. Ja, dat is wel een grappig verhaal. Of eigenlijk een mooi verhaal. Tijdens mijn voetbalcarrière had ik altijd de ambitie om na mijn voetbal eigenlijk in een sportbedrijf en dan het liefst in een voetbalbedrijf een tweede carrière te beginnen. En dan ook voor het hoogst haalbare te gaan. Dus ik had altijd de droom om ooit technisch directeur te worden. En toen heb ik twee studies naast mijn voetbal gedaan en twee hbo-studies afgerond. En vanuit daaruit, toen was ik 29 en toen had ik inmiddels mijn eerste zoontje gekregen met mijn vrouw. En toen heb ik heel bewust de keuze gemaakt om te stoppen met betaald voetbal en me te gaan richten op mijn tweede carrière. En ik was daarin bezig om me te oriënteren en vanuit mijn netwerk gesprekken te voeren. En om advies te vragen welke richtingen ik nu op kon. En toevalligerwijs kwam ik met mijn zoontje bij het consultatiebureau met mijn vrouw. En de toenmalige arts die vroeg, nou wat doet de vader? En ik vertelde mijn verhaal. En die zei van, joh luister eens, je moet eens met mijn broer gaan praten. En zo is het eigenlijk gekomen. Dus Jordi bij me thuis langs geweest en zo is het, dat was het begin. Ja, en hij is onder andere ladder begonnen. En uiteindelijk is hij dus technisch directeur geworden. Toen hij hier kwam, was Jordi Zuidam was hier al werkzaam. Ja. Hoe was nou zo'n eerste gesprek met hem? Geweldig. Want Jordi, kijk, wat Jordi gewoon echt heel goed kan. Jordi is natuurlijk een bouwer, een ondernemer, maar is ook is echt een dealmaker. Dus ik weet dat ik Jordi ontmoette. En Jordi, daar moet je maar eens opletten ook, die kijkt je altijd strak aan. En die knippert nauwelijks. Ik denk dat ook dat een van zijn krachten is in het maken van deals. Maar ik weet ook dat hij me op een gegeven moment aankeek en tegen me zei, jij gaat hier werken. Nou, ik denk dat hij dat ook zo doet richting spelers die hij haalt. Nee, Jordi is kei erin. Nee, zonder meer. Hij is echt een goede onderhandelaar ook. Dat kan je gerust aan hem overlaten. Ben je soms verrast hoe hij een transfer alsnog voor elkaar krijgt? Nee. Ik heb wel... De ervaring nu, na een jaar, dat Jordi zich ergens in vastbijt, dan hij moet het wel heel raar lopen, wil het ook daadwerkelijk mislukken. Ja, ik weet wel van mezelf dat als ik iets doe, dat kan ik alleen maar voor 100% doen. En dat zeg ik net, legde ik dat ook al uit met van hoe ik mijn werk zie en de functie wat ik doe, dat gewoon echt mijn leven is. En dat ik daar gewoon alles voor over heb en helemaal natuurlijk...
mijn werk. Ik ben een Utrechter en mijn gevoel voor de club, ja, dat alles samen maakt totdat ik daarvoor het maximale ga. En op het moment dat ik dan een kans zie dat daarin een speler mogelijk een versterking voor Utrecht zou zijn, ook al is dat dan maar 1%, dan zal ik daarvoor vechten. En ja, dan is het wel heel mooi om te zien dat er dan dingen gelukt zijn wat je eigenlijk vooraf of door mensen werden gezegd van, nou, dat is bijna onmogelijk. En ja, dat vind ik natuurlijk wel heel leuk. Hij is zo goed dat je wel heel veel vertrouwen hebt dat het voor elkaar komt. Een transfer of een vertrekkende transfer of een binnenkomende transfer. Dus, maar dat betekent niet dat wij achterover moeten leunen. Want wat hij in zijn vak nodig heeft, is dat wij op alle fronten hem ondersteunen om die transfers goed te doen. Om je een voorbeeld te geven. Kijk, op het moment dat wij de club goed naar buiten brengen, wordt het aantrekkelijker voor spelers om bij ons te komen spelen. Dus daar moet hij steun in hebben. Op het moment dat hij een deal voorstelt aan een speler, dan is het van belang dat wij goed kijken dat het een goed contract is. En dat er ook weer dingen achteraan komen, zoals doorverkooppercentage die kloppen. Daar moeten we hem ten volle in steunen, zodat hij in dat moment, in dat maken van die deal, ja, dat alle voorwaarden ook zijn ingericht, dat ja, hij echt een heel overtuigend verhaal heeft bij het halen van mensen of bij het wegbrengen van spelers naar andere clubs. Je zegt net een goed gesprek gehad toen de tijd met Jordi Zuidam. Dat horen we vaak van spelers. Hoe haalt hij jullie over? Nou, ik denk dat het als persoonlijkheid van Jordi, de manier waarop hij praat, de eerlijkheid, de openheid. En het was al twee jaar daarvoor ook al dat hij mij wilde binnenhalen. Alleen ja, toen was er ja, dat ik een andere keuze had gemaakt. Uiteindelijk wel gewoon in contact gebleven. En uiteindelijk ja, krijg je toch een bepaalde band met elkaar. En wat ik al zei, ja, de gesprekken waren wel heel goed eigenlijk om die stap te maken. Ja, dat hoor je ook vaak, hè, van hem, want, dat hij zich in iemand vastbijt en hij blijft altijd dat contact te houden. Ja, ja, maar dat is ook een kwaliteit van hem. En dat zie je ook gewoon van dat er toch een bepaalde band tussen spelers en hem dan gecreëerd worden. En dan is die stap ook wat makkelijker. Ja, want ook nou, de afgelopen 5 jaar, 5 keer in de top 6 geëindigd, 2 bekerfinales. Toen je hier nog niet speelde, had je toen ook van buitenaf door naar die club, die heeft zich echt definitief die stap gemaakt? Ja, vooral ook omdat natuurlijk al jaren nu achter elkaar gebeurt. Het is geen toeval meer en ze willen daar naartoe en dat is gelukt. En ja, dat spreekt gewoon heel erg aan. Wat is nou een transfer dat je zegt van, nou, daar ben ik zo trots op dat die is gelukt, want daar heeft zoveel voorwerk en werk in gezeten? Meerdere transfers zit natuurlijk heel veel werk, maar wat ik wel een hele bijzondere vind is de transfer van Haller. Omdat met name, dat is ook vanuit eigenlijk het fundament wat we toen aan het bouwen waren met de nieuwe scoutingsteam en ja, hoe dat met name ook met DJ Martel, die in dat nieuwe scoutingsteam toen een rol kreeg. Maar met name ook de overtuiging die toen Frans en ik hadden voor die spelen en ja, dat we dat op die manier zeg maar, hebben kunnen uitbouwen, ja, dat vind ik wel heel mooi dat dat een onderdeel is geweest en dat dat tot zo'n succes heeft geleid voor FC Utrecht. FC Utrecht zet niet alleen binnen, maar ook buiten de kalklijnen stappen. Het stadion zit steeds voller en ook voor het komend seizoen zijn er al een hoop seizoenkaarten verkocht. Ries Haan was één van die supporters die al vroeg zijn plekje opnieuw vastlegde. Kijk, je bent supporter in goede tijden van je club, maar ook in COVID-tijden, zeg ik dan maar. En in dit geval denk je niet met je portemonnee, maar denk je met je hart. En je denkt gewoon van, joh, mijn clubje die moet volgend jaar ook weer gewoon bestaan. Dus ja, voor ons was het zelf heel vanzelfsprekend om die seizoenskaart gewoon weer te verlengen. Ja, dat hoorde je ook allemaal om je heen. En ja, natuurlijk. Ja, meteen. Die jongens dachten er helemaal niet over na, van moeten we ons geld terugvragen gedeeltelijk, ja of nee, want die mogelijkheid die was er ook. Maar nee, daar hebben we helemaal niet over nagedacht. Gewoon gelijk verlengen. Betekent dat misschien wel de Utrecht supporter, de trouwheid? Ja, denk ik wel. De betrokkenheid ook vooral. Van de club, je zag ook dat er mijlpalen bereikt werden, werden records verbroken met betrekking tot die seizoenskaart aanschaf. Ja, fantastisch mooi om te horen natuurlijk. Dus ik denk dat dat ook wel gedeeltelijk de supporter tekent. Ja, de trouwheid van de supporter. We hebben een enorme achterban. En helemaal als het heel goed gaat. Maar ja, de kern, de betrokken kern, die is zeker aanwezig. Voel je dan als speler ook extra gewaardeerd?
tuurlijk. Maar dat weet je ook al van de Club Utrecht. Dat het altijd een trouwe supporters zijn, trouwe aanhang. Overal waar we naartoe gaan, weet je dat er sowieso heel veel mensen, supporters, naar de wedstrijd komen. Ja, het geeft gewoon een heel goed gevoel. En denk ook hoe de supporters bij de club staan, denk ik. Gewoon alles ervoor doen voor de club en ja, ook gewoon heel graag aanwezig willen zijn in het stadion. Dat zegt toch ook al genoeg over de Club Utrecht, maar ook over de supporters die we hebben. En dat is ook alleen maar mooi om te zien. En dat wil je dan ook wel als team ook weer teruggeven aan de supporters. En dat kon je ook wel zien bij een paar wedstrijden dat we dat heel goed hebben gedaan. Maher. Maher! 2-0 beslist. Want dit gaat met 9 man natuurlijk nooit meer goed komen voor PSV. Dat is dus Gustafsson, 2-0 Utrecht. Je ziet toch dat de club dan leeft, maar dat er ook loyaliteit van de mensen naar de club is. En want de club zit in moeilijkheden, niet alleen wij, alle clubs. Maar dan zie je toch dat ze van de club houden. Ik vind dat echt een enorme winst is van de afgelopen jaren. En dat is ook een compliment naar de groei van de club in zijn geheel. Dat we daar nu de juiste stappen in maken. En dat is daar ook voor nodig om met elkaar succes te hebben. En ja, ik vind dat heel mooi om dat nu te ervaren. Dat we met elkaar één doel hebben en dat iedereen daar keihard voor werkt. En ik moet je zeggen, het is fantastisch gelopen wat de seizoenkaarten betreft, maar ook wat de sponsors betreft. Er zijn nauwelijks die opgezegd hebben. En we hebben er bijna net zoveel seizoenkaarten verkocht als vorig seizoen. Dus nee, daar ben ik ontzettend blij om. En we hebben natuurlijk ook, doordat we ons doorontwikkelen, hebben we natuurlijk ook een fantastische hoofdsponsor aan ons kunnen verbinden met Timo Bouw. Trots presenteren we onze nieuwe hoofdsponsor, T-Mobile, in ons nieuwe thuistenu. Klaar voor de toekomst. Wat je voelt hier bij deze club is dat dit een bruisend hart van ambitie is en een echte winnaarsclub. En dat is denk ik wat ons echt verbindt. Mensen doen zaken met mensen en dat voelt gewoon heel erg vertrouwd en fijn. Ja, ik denk de mentaliteit van Utrecht en de mentaliteit van Timo zijn ook wel redelijk vergelijkbaar. Ze zijn allemaal eigenlijk redelijk down to earth. Het is niet te veel praten, maar vooral veel doen. Zorgen dat de dingen die je doet, dat je die ook nakomt. Eerlijk zijn naar je mensen toe, eerlijk zijn naar je publiek toe, eerlijk zijn naar onze klanten toe. En dat merk je heel erg bij Utrecht. Ja, dat past gewoon bij ons. Dat vinden wij ook wel heel belangrijk. En die twee dingen die zorgden er eigenlijk voor dat we zeiden, ja, Utrecht is eigenlijk wel een goede club voor ons als we in sport en in voetbal verder willen. Was jij verrast dat zo'n grote sponsor van een club als Utrecht kiest? Ja, maar kijk, als je kijkt naar het afgelopen jaar van Utrecht en ook naar de sponsors die er op het shirt hebben gestaan en de club zelf, dan zie je wel dat er gewoon een stijgende lijn is. En dan begrijp ik wel aan één kant dat zulke sponsors ook wel meegaan in het verhaal van Utrecht. En kijk, Nike is er ook bijgekomen. Geeft dat ook die stap aan? Dat iemand... Natuurlijk geeft dat die stap aan. Ik bedoel, Nike is een wereldspeler. T-Mobile is ook een grote speler. Het zijn twee ontzettend professionele bedrijven waar vice versa veel van elkaar geleerd kan worden. En die elkaar kunnen toevoegen en naar boven stuwen. Zeker, want het is uiteindelijk niet zozeer alleen maar omdat een T-Mobile een bepaalde waarde met zich meebrengt, gewoon in geld, maar natuurlijk ook in naam. En ook omdat T-Mobile zich verbindt, is het ook weer interessant voor andere partijen om zich aan ons te verbinden. Ja, ja, en op zo'n jubileumshirt staat het ook hartstikke mooi. Ja, het ziet er echt fantastisch uit. En weet je, ook weer voor het komende jaren zijn we ook wel aan het nadenken weer voor het shirt, want dat moet je best vroeg gaan bekijken. Nou, dat ziet er ook al gaaf uit. Daar zijn we vroeg bij. Ja, dat moet, want je moet alles gaan bestellen, dat moet geleverd worden. En, en dan als je zo'n shirt hebt waar zo'n merk op staat. Ja, het maakt volgens mij heel veel mensen trots die het kunnen kopen, het shirt. Maar het doet natuurlijk ook wat met onze spelers. Dat heeft ook een bepaalde uitstraling en mensen kijken daar wel tegenop, zeg maar. En dat trots, dat
Ja, dat is door de jaren heen toch gekomen en dat vind ik fantastisch. Heeft hij dan eigenlijk zelf ook wel thuis zo'n shirt? Nee, eigenlijk nog niet, nee. Wel met mijn klein zoontje, die heeft het natuurlijk wel. We staan voor op dat shirt, dat vinden we natuurlijk al prachtig. Maar we proberen natuurlijk hier in het stadion ook hele andere dingen te gaan doen. Zo brengen we 5G en al onze nieuwste technologieën naar FC Utrecht toe. Om samen zeg maar ook als innovatiepartner op te kunnen trekken. En dat is iets wat we nu toevoegen. En dat is wel mooi. Dat gaat wel iets worden wat hopelijk in november klaar is. Dat mensen die straks in het stadion zitten gebruik maken van 5G. Additionele informatie kunnen krijgen, live, real-time, terwijl ze in het stadion zitten. Dan moet je eigenlijk aan denken dat je met je telefoon naar een speler kijkt. En op je telefoonscherm komt eigenlijk wat hij heeft gelopen, hoeveel kilometer, hoeveel passes hij heeft gedaan, wat hij goed heeft gedaan, wat hij verkeerd heeft gedaan. Daar zijn we nu mee bezig. Komen in twee plaatsen in de wereld wordt dat geïntroduceerd. Het ene is hier. Het andere is toevallig bij onze zusterclub Bayern München, waar natuurlijk T-Mobile ook als sponsor is. En daar zijn we heel druk mee bezig. En dat zijn dingen die geven iets extra's. Niet iets extra's voor alleen voor Utrecht, maar die geven ook iets extra's voor ons als merk. Waardoor we dingen kunnen laten zien aan mensen. Dat zeggen, kijk, dit zijn toepassingen die je supergoed kunt gebruiken. FC Utrecht lijkt dus op alle vlakken klaar voor het jubileumjaar. En er zijn nog plannen genoeg in de Domstad om ook de volgende stappen te zetten als club. Een van die stappen is dat het eerste elftal een nieuw trainingscomplex krijgt in de Utrechtse wijk Overvecht. Nou goed, daar zijn we natuurlijk al lang mee bezig. Maar daarin zijn we natuurlijk uit ons jasje gegroeid bij Zoudenballig. En die faciliteiten die passen niet meer bij het sportieve level wat we nu hebben. Dus daarin moesten we upgraden en daarin hebben we nu samen met de gemeente hebben we een hele mooie oplossing gevonden bij Overvecht. Waarin we de juiste faciliteiten voor het eerste elftal krijgen. Maar daar waar we door wel weer een brug kunnen slaan, nou ook het andere deel in Utrecht, meer noordwest. Maar waarbij we ook kunnen laten zien, we zijn wel een club van stad en regio. Die ook wijken aan elkaar verbindt. Dat doen we dan op die manier fysiek ook. Maar wat ook weer hartstikke goed is voor onze jeugd en Jong Utrecht, die daarin ook weer een upgrade krijgen bij Zoudenballig. Want ook die zijn natuurlijk de afgelopen jaren zijn enorm gegroeid. Al kijk je alleen al naar de prestaties van afgelopen seizoen bij Jong Utrecht. Ja, en daarnaast zijn we bezig om het stadion en de kantoren en de winkels hier, om die te proberen te gaan kopen. En dan wordt het stadion eigenaar van de club. En deze lokalen allemaal hier. En dan kunnen we weer door gaan bouwen. Dus dat zijn grootste plannen. En hoe staat het op dit moment voor met die plannen? Nou ja, we zijn nog steeds in onderhandeling. Maar goed, het zou ook leuk zijn als dat ook rondkomt natuurlijk in deze 50 jaar, ja. 50 jaar bestaan. Hoe gaat FC Utrecht nog dit jubileumjaar het feestje vieren? Ja, dat is natuurlijk, we hadden natuurlijk heel veel dingen bedacht waar we mensen hier naartoe konden halen. Maar er zijn nog heel veel factoren die we wel kunnen doen. Hè. Dus we moeten natuurlijk ook echt zien hoe corona in het begin van 2021 zich gaat ontwikkelen. Maar we hebben aan het einde van dit seizoen, mei, juni, ook nog wel echt festiviteiten staan voor supporters. Waar we echt ook nog een keer fysiek kunnen vieren dat we 50 jaar zijn. Er komen ook nog speciale uitgaves van bijvoorbeeld een boek wat over 50 jaar Utrecht gaat. En we hebben ook nog een theatershow in de maak. Nou, die zal misschien ook in dat eerste helft van 2021 er zijn. En we zullen ook bij wedstrijden elke keer wel aandacht geven aan 50 jaar Utrecht en wat het voor ons betekent. Dus er komen nog zat momenten en initiatieven om dat 50 jaar uit te lichten. Ja, en het is natuurlijk heel mooi als de spelers het dan in zo'n 50-jarig jaar ook echt op het veld gaan laten zien. Ja, tuurlijk. Dat hoop ik. Dat wil ik ook. Tuurlijk, ja. Het is prachtig als je met deze selectie een ongelooflijk goede prestatie kan neerzetten. Ja, je weet waar je het voor doet. Je weet dat het een hele speciale jaar is. Ook al elk jaar is belangrijk hoor, daar niet van. Maar dit is voor de club ook een heel belangrijk jaar. En dat wil je toch wel meemaken. En dat wil je wel laten zien waar je echt goed in bent. Hoe leeft dat bij jou? We gaan het op 3 aanvallen. Ja, dat leeft ook enorm. Het is natuurlijk een mooie uitdaging. En we weten waar we heen willen. En daar moeten we ook elke dag aan werken. Dus we gaan zeker ons best doen.
Die ambitie, dat strijd, dat willen winnen, dat staat ons heel erg aan. En dat zie je, dat merk je als je hier rondloopt. Je ruikt het, je voelt het. Als je met Jordi praat, als je met Thijs praat, als je met de mensen van FC Utrecht praat. Je merkt gewoon van, dit is echt wel het moment dat de club vooruit wil. De volgende stap wil maken. Tuurlijk wil je natuurlijk in het jubileumjaar zo hoog mogelijk eindigen. En hoge ogen gooien op alle fronten. Ik weet nog, toen ik zelf 50 werd, dan werk je eigenlijk het hele jaar naartoe. Totdat het moment daar is en dan begint je 50ste levensjaar. En, ja, dat is bijzonder, dat is mooi. Dus alles is aanwezig om er ook echt daadwerkelijk een bijzonder jaar van te maken. Ik heb hetzelfde gevoel en daar begint het mee. Ik denk dat als iedereen het juiste gevoel heeft, het juiste geloof heeft. En wat ik al zei, de energie is zo belangrijk. En als je dat merkt bij de supporters, bij de spelers en bij de sponsoren. Ja, en als dat één met elkaar dat geloof vasthoudt, ja, dat kan elkaar versterken. Hè. En ik denk dat je het beste kan vieren. En daarom hebben we ook het elftal versterkt. En zijn we nog momenteel bezig om het te versterken. Wij willen natuurlijk dit jaar, dit jubileumjaar, willen we gewoon een fantastische plek op de ranglijst zien te veroveren. En dat moet ons grote feest worden.